wordt gewerkt. Hier wordt gewerkt. Wat? Wat is niet de bedoeling? Visioenen. Goeiedag. Dan zien we eens een keer in Amerika. Ja, dat is ook hoog. Ja, dus ik zou zeggen, griep die een kans. Ja, is dat zo? Ja, om mijn deur op de kaart te zetten. Ik neem aan dat dat de dochter is. Dat is de dochter, ja. Oh, waar gaat ze heen? Weg. Weg. Oh. Wat ziet je gaan doen? Ja, De tuinafval aan het gooien. oké. Ja. Ik wist letterlijk de vrouw met de groene vingers. Op dit moment wel, hè? Ja. De grote tuin. Redelijk. Ja, anders hadden we dit niet voor elkaar gekregen. Nou ja, ik weet niet hoeveel kroegwagens er al... Nee, die was leeg toen ik begon, dus. En hoeveel komt er nog? Ja, voor vandaag moet ik stoppen. Zo. Ja, ik kan niet meer omdraaien alleen. Is ze een Amerikaanse? Van oorsprong wel. Ja. Oh, Ja, geboren en getogen. proef ik eruit dat ze even weg is geweest? Ik ben nog weg, maar ik ben toen bij mijn papa en mama aan het helpen. Oh, Ja. wat lief. Ja, dat huurt er ook mij bij. Want? Die weer dan een dag ouder en ja? Ja. En dan huurt ze de kroegwagen wat voor was, dus ja. Wauw. Ja, wie moet je dat ze net zeggen? Hè? Ja. Het stiet er voor niks op het bord, dat is een derboetreis, hoor je waar? Ja, dat huurt ook bij Amerika wel. Ja. En de spreuk, dat stiert, waar is dat vanaf gekomen? Volgens mij, maar al mee te goed dat dat uit een van die liedjes van Robin Heijzen komt. Amerika dat niet, Amerika dat steert. Oké. Maar dat is heel lang geleden. Dus Rowan Heers is toch een klein beetje van Amerika wel. En Hartstikke. andersom. Hartstikke, ja. Daar ben ze trots op. Dat huurt bij Amerika. Dat is onlosmakelijk aan elkaar verbonden. Hey, hoeveel kinderen heeft ze? 2. Twee. Ja. 2 dochters? 2 dochters. Dat is de jong, of is de jongste. Dat is de jongste? Ja. En hoe heeft ze die zover gekregen dat die man mee gaat helpen om dit soort werk te doen? Open en oma helpen. Oh, dat doet ze toch geen? Ja. Zo is die week goed gehoord. En dat heb ik proberen door te geven. En dan, of dat nou te lukt het. Oh, dus dit helpt die opa en oma vroeger al? Ja. Mijn papa en mam hebben het tuindersbedrijf van mijn opa en oma overgenomen. En zo zien we als kleine kinderen ook bij papa en mam mij in het bedrijf meegegaan toen we klein waren in de vakanties. De bekende paplepel. Nee. En wat had je in de kaas? Ja, je kunt beter vrouw het hij er niet. Oh, dus het was niet? Dat Het was was geen een tuin dat gemengd vasthoud aan... Een gemengd bedrijf. Ja. Wat betekent dat bij een tuinder? Kijk, in de zomerdag ga je de augurken in de kaas en in de winterdag sla. Ja, en op het veld stonden de andere producten. Oh, dus ook volle grond? Ja. Ja, want ik neem aan bij opa en oma was dat nog, dat zal nog niet zo'n grote kaas zijn geweest, hoor. Nee, bij mijn opa en oma nee, dus pap heeft de kaas wat groter gemaakt. Ja. Als ik dan aan sla denk, in de volle grond, boete. Nee, de sla stond in de kaas. In de kaas, oh. Nee, want dat ging vroeger in weer en wind, ging dat, hè? Ja. Op de knieën, regenboks aan. Ja, zo is die week goed geboren. Ja. Leuk. Ja. Zou die dochter dat nou nog doen, in de kaas gaan werken? Ik heb het ze nog niet zien doen. Maar die heeft andere ambities zitten, dus die gaat zorgen in. Dus in die zin, de andere genen doorgegeven. De andere genen, die is ook een zorger. Van origine wel, ja. Maar nou niet meer? Nou niet meer, niet meer direct aan bed. Ja. Luxe en contourbaan. Missen dat niet dan? Mij wel, maar ik ben ook geen 25 meer en op deze manier kan ik het wel lang volhouden. Dus, als ik tegen die kroegwagens om zien gewoon. En wie soepel dat ze nog van dat ding afkomt. Ja, het hoort erbij. Maar dat is een beetje om het kantoorwerk te compenseren. Ja, zeker. Hoe ben je tot nu toe de crisis doorgekomen? Gezond. En als je bezig blijft, behoor je de afstand, dan gaat dat helemaal goed komen. Ja, maar qua werk, want de Duits nou bureauwerk, maar nog wel in de zorg. Dat doe ik van hoe zoet. Kan ook, hè. Ja, maar dan ben je nog verder van de mensen af. Dat is het gevolg van nou, maar ja, het is wat het is en dat kunnen we
heel moeilijk over doen, maar dat huurt het niet minder door. Hoor. En Dus, hoe vonden de kinderen dat mam dan de ganse tijd toes was? dus meer van, hoe vingen ze dat ze zelf meer toes moesten zien? Want ja, de schoenen gingen ook toe, hè. Dus dat was natuurlijk ook een, ja, je ziet er niet met z'n allen toes, maar ja, ook daar hebben we zo weer goed in kunnen vingen. Oké, want daar is ook nog een man? Ja. Ja? Ja. Maar dit is wel aan het werk en dit is ook aan het werk kunnen blijven. Dus, En wat duidt hij? die zit op de R&D en ja, maakt eigenlijk de apparaten voor de meet- en, hoe noemen ze dat? De meet- en regel in de bedrijven voor beerindustrie eigenlijk. Dus kijken dat er voldoende bubbeltjes in de beer zit, dat voor jullie goed smaakt. Oké. Ja. Dus hij duidt eigenlijk heel dankbaar werk. Ja, maar wie weet hem dat allemaal mee? Nee, maar ja, als je zo op zijn pilsknop trekt, dan heb je dan bijdrage naar geleverd. Goh. Ja. Dus eigenlijk zullen we de man een standbeeld moeten geven. Oh, dat is nou wordt. En waar woont je nou? In Blierik. Oh! Ja, ga eens boete hoors. Ja, dat is. Ja. Maar ja, Blierik, dan denk ik toch wel. Of toch wel een beetje in het groen nog. Dat nee, maar we kunnen het wel opzoeken. En de Maas is doen bij. Dus dat is het dik bij de Maas? Ja. Oké, en de meisjes, wie oud zien ze? De jongste is bijna 17 of 2 weken en de oudste is 19. Bijna 17, dus die, wat Duitse, HAVO? Die heeft net VMBO afgesloten. VMBO? Ja. Oh, die is kloor? Die is kloor, die gaat volgend jaar naar het Gilde in de zorg. Oh, ja. Het zal een beetje mogen snuffelen aan het... Heel al een paar stages mogen lopen, ja. Dus het borrelt goed bij je. Ja. Dus die schrikt niet van de bekende dingen die... Dat draait hij zich de hand niet voor hem. Heeft ze er nog een beetje een rol in kunnen spelen? Door nee, dat was haar keuze. Ik heb zoiets van, ik heb wel al als klein kind gedacht dat ze die kant in zou gaan, maar ja, dat moet ze helemaal zelf goed doen. Ja, dat is haar keuze. Dus ze moet doen wat ze zelf prettig vindt en niet door mee gestuurd worden. Dus, wanneer zie ze dat dan voor het eerst in die dochter zo van die koos mee achterna? Nou, als ik van de leraar op de basisschool huurde, als er een kindje gevallen was, het team moest rennen om er hierbij te zien als mijn dochter, omdat hij als moeder Theresa ging helpen. Nou, dan dacht ik van, nou, dat zit er wel eens in, dat zorgen. Dus, toen was het nog geen moeder, toen was het dochter Theresa. Was het. Ja, dus nou nog geen moeder, alsjeblieft, met 17. Maar nee, maar ja, in die zin had ik wel enigszins verwacht dat die zorgactie, dat er iets wel zou komen. Ja. En die van bijna 19? Die zit in Dronten op kamers, die doet de HAS-opleiding door. Dus, iets met voeding? Dierengeneeskunde en management is die. Oké. Ja. Waarom in Dronten? Nou, die is of alleen in Leeuwarden of in Dronten, die richting van de die HAS. richting? Ja. Oké, omdat Venlo heeft bijvoorbeeld ook een HAS, ja. Maar dan niet die richting. Ja, die zien een jaar later die gestart, maar ja, die leed dus nou wel een jaar voor op degene die nou weer gestart is. Dus ze zegt, ik ga hard werken om door op tijd mijn diploma te halen, dan kan ik een leuke baan gaan zoeken. In het altijd swingende Dronten? Dat ja. Best wel eens geweest? Ja, tuurlijk. Ze zit op kamers. Ja. Dus, aan de andere kant hoeft ze dan ook niet zo bang te zien dat hun dochter aan allerlei verschrikkelijke verleidingen bloed stiert. Het is niet Amsterdam 3 uur achter ergens hoor. Dus ja. En hoe bevalt het studentenleven? Ja? Ja, op zich goed. Je zit van, het moet natuurlijk even zo'n drijving, omdat dat toch anders is als dat je dat van hoe dat leren. Want ja, je moet er niet alles zelf doen. Maar ja, daar heeft ze er een draai goed in gevonden. Dus, en ja, ze kunt gelukkig wel ieder weekend, ja nou is het gaan stietoes, maar normaal dat ze ieder weekend naar huis komt. Een vriendje is hier, dus ja, ze kunt eigenlijk wel iedere keer nog naar huis toe. Dus we zien hem nog regelmatig. Oké. En wie lang heeft ze het vriendje? Nou giet hij me direct af. Wat is het nou? Bijna dik 2 jaar. Ja. Was dat niet lastig voor die tweeën dan? Op een gegeven moment toen zie je dan in Dronten, want dat is... Dat is niet om de duur. Nee. Ja, dus dat wordt even een weekendrelatie. Maar daar hebben ze gelukkig een draai gevonden. Nog steeds stand? Nog steeds. Zul je dan misschien toch echt de liefde zien? Ik hoop het voor hun. Dat zou fijn zien. Wat, en die jongste, heeft die al... Die heeft ook een vriendje. Ja. En die komen dan op een gegeven moment voor het eerst over de vloer. Wist dat dan het meest kritisch, dicht of die de mens? Nou, ik heb zoiets van, als die vrouw die gelukkig zien, dan is het goed. Dus ik heb er niet kritisch in te zien, vind ik. Ik vind het belangrijk dat die mechjes gelukkig zien, dus ja. Oké.
Dus je pakt die jongen niet zo hard aan? Nu niet, nee? nu. Nee? Of weer eens in de water gelachen? Ja, als ze er zien, draaien ze mee in het gezinsleven. Dus ja. Je wilt toch het beste voor die dochter? Ja, ja, dat zeker. Ja, ja, ja. Wie gaat dat eruit zien dadelijk, als we het over de zorg hebben? Want wat is het precies voor een organisatie? Je hoeft geen namen te nemen, maar op welk Op dit moment werk type ik zorg ziet bij verstandelijk gehandicapten. Oké. Ja, als preventiemedewerker, dus niet meer in de directe zorg. Hè. Dus ja. En wat duidt een preventiemedewerker? Zorgen voor een stuk veiligheid, brandveiligheid, BHV, ja, de risico-inventarisatie, dat stuk. Ja, en nou met de corona natuurlijk, de persoonlijke beschermingsmiddelen, dat gaat er allemaal bij komen. Ja, wat ik nou links en rechts gehuurd heb, met name met mensen met een verstandelijke beperking, is dat ook al die dagbestedingen en zo, die logen ook stellen. Ja. Was dat niet enorm lastig dan, voor Nou, die doelgroep? Met name doordat het natuurlijk is van de structuur die valt weg Ja. en ja, de contacten die vallen weg. Ook, mensen kunnen niet meer naar huis, naar de familie, ja, allemaal dat soort dingen. Dat valt allemaal weg en ja, dat heeft toch wel flinke impact. Maar de mensen die dan aan het werk zien, die zorgen toch dat de structuur zoveel als mogelijk doorgiet. Alleen ja, het is gewoon anders, dus ja, je moet dan toch roeien met de riemen die er zijn, hoor. Maar het is wel een beetje roeien tegen de stroom in. Mij wel, maar met z'n allen er het beste van maken en positief blijven. Of volgens mij kids ik dat voor je goed. Dat is in ieder geval een wel minister. Dus ja.